per 1 januari vertrekt de burgemeester Patijn. Tenminste, dat heeft hij gisteren gezegd. Maar ja, je weet het nooit. Misschien trekt hij het wel weer in. Want ook zijn uitspraken over het niet geven van koffie en brood aan junks trok hij ook later in. Maar... En ik moet er even bij vertellen. Ja, ben je niet gevonden? Ik moet er even bij vertellen op een nadrukkelijk verzoek van het kabinet van de burgemeester dat hij niet verantwoordelijk is voor deze tekst. Dat deze tekst door een ander geschreven is, maar dat bent u wel gewend. En we hebben alle toezeggingen gekregen en zijn ontzettend blij dat het is dat eventuele, laten we zeggen, politiek incorrecte fragmenten niet op kool zou moeten worden geschreven van de man die nu nog burgemeester is. Dames en heren, ik ga proberen mij ook in de poppenkast te wurmen en geef dan het woord aan Schilderpartij, de verteller van de eerste sketch. Ga je. Wat is een toekomstfestival? Wat is een toekomstfestival zonder de toekomst? Wij nemen al vast een voorschot. Het is 2030. Amsterdam is een provincie. En wij bevinden ons in het provinciehuis. Dat gebouwd is op de fundamenten van de Amsterdam Arena. De Arena verwoest in 2021. Door Britse supporters naar een verloren tegen de vaste bespelers van de Arena. De zwarte schapen uit Almere. U vraagt zich misschien af, hoe is het met Ajax? Wel nu, Ajax voetbalt weer op gras, in de open lucht. Maar wel in de tweede divisie van de zondagamateur. De ploeg is tijdens het vierjarige trainerschap van Mario Melchiot naar dit niveau afgekleed. Het is nu de beurt aan de nieuwe trainster, Penny Cruijff, prachtige naam. En inderdaad, kleindochter van. U ziet, het provinciehuis is gebouwd rondom de ruïne van de arena. Zo heeft men hier en daar een voormalig stukje skybox ingemetseld. En iets verderop is in een speciale klimaatkamer de laatste middenstip geconserveerd. Voor het gras zijn de Russische deskundigen ingevlogen. Maar we bevinden ons nu in de vooroverlegkamer waar de grachtenpanden zijn hergebouwd. Die bij de bouw van de mega McDonald's aan de Gouden Bocht in 2015 verloren dreigde te gaan. Vanmiddag is hier een belangrijke bespreking aangaande enige nieuwe infrastructurele projecten. Ik zal de acteurs aan u voorstellen. Als eerste is daar de burgemeester van de provincie Amsterdam, Amira El-Fatwa. Dan hebben we de wethouder van ruimtelijke ordening, Mohammed Jansen. En tenslotte de wethouder financiën en private fondsen, Stanley Kersenboom. Ik hoop dat dit niet alleen maar poppenkast is. En ik ben vooral benieuwd hoe de democratie zich staande heeft weten te houden. Jongens, ga je gang. Wat mij vandaag opgevallen is de brief van de burgemeester aan de raadsleden waarin verteld wordt dat hij per 1 januari 2001 terug zal treden als burgemeester. Erg jammer, we begrepen dat juist tot aan de zomer van 2001 de burgemeester in functie aanwezig zou zijn. Nu respecteer ik zijn persoonlijke keuze om per 1 januari terug te treden. En we hopen dat de procedure rond de burgemeester, een referendum die daarover nog aan het lopen is, op tijd is, zodat we op een goede manier zorgvuldige procedures in acht kunnen nemen om over te gaan tot de keuze voor een nieuwe burgemeester in Amsterdam. Nou, het belangrijkste nieuws wat er vandaag was, is allereerst het bericht dat de wet dat burgemeester Patijn per 1 januari 2001 gaat opstappen. Dat is natuurlijk zijn termijn van burgemeesterschap is afgelopen.
Maar eerder was de discussie en Scheld op Partijen heeft ook zelf te kennen gegeven in het verleden dat hij nog een halfjaartje later zou willen blijven, langer zou willen blijven tot het bereiken van zijn pensioengerechtigde leeftijd. Het was een totale verrassing voor mij dat hij vandaag heeft gezegd dat hij gaat opstappen. Ik denk dat, maar dat is misschien speculatie van mijn kant, dat hij naar aanleiding van de discussie die heeft plaatsgevonden na zijn ziekte, dat iedereen begon al te praten over de opvolging van Partijn. En ik denk dat dat een soort signaal van jongens, als jullie het niet leuk vinden, dan ga ik ook weg. Het is jammer. Ik had graag gewild dat Schelto nog een halfjaartje langer zou blijven. Maar goed, hij heeft genoeg te doen. En dit is Kleurnet. En we laten u wel wat zien van het stadhuis, maar niet vanuit die tv-studio die AT5 voor zichzelf regelde. 4 ton en de ambtenaren van onder meer de afdeling voorlichting hielpen mee om dat geld goed te besteden, zullen we maar zeggen. En dan komt de heer Seribi zometeen even terug op UPC. En de indruk wordt gewekt alsof UPC zich niet aan zijn afspraken houdt. Nou, zo is het helemaal niet. De afspraken die er zouden zijn, zijn nooit vastgelegd. En dat is niet de schuld van UPC. Ik zou hoogstens kunnen zeggen dat ze dat slim hebben aangepakt. Maar de gemeente heeft verzuimd die afspraak in het contract vast te leggen. Er is wel wat geroepen over termijnen, onder andere door de heer Dales. Maar het staat nergens op papier. De gemeente beschuldigt UPC dus van contractbreuk, maar er is helemaal geen contract waarin die termijnen gestipuleerd zijn. Dit is weer zo'n typisch voorbeeld van de schuld geven aan de andere partij en niet kijken wat je zelf fout hebt gedaan. Het tweede belangrijkste nieuws vandaag, namelijk 3 nieuwe gezichten in de raad. Allereerst Henk Griffhorst voor de PvdA, die is als raadslid geïnstalleerd. Hij is Annemarie Hoogland opgevolgd. Annemarie Hoogland die is nu deraadsvoorzitter van Westerpark. En het aantreden van een nieuwe raadslid voor de VVD, dat is Peter Hafkamp. En die is raadslid en ex-wethouder Harry Groen opgevolgd. En vandaag was natuurlijk ook een belangrijke installatie. Namelijk Amsterdam heeft een nieuwe gemeentesecretaris, de opvolger van Marianne Sint. En die is vandaag geïnstalleerd. Hij is hij werkte hiervoor, geloof ik, bij het ministerie van Financiën. Verder, als belangrijkste onderwerp die vandaag besproken werd in de gemeenteraad was het advies of het pre-advies van het college op de nota van de PvdA over een nieuwe ijsbaan. De PvdA heeft een nieuwe nota ingediend waarbij er wordt gevraagd om een nieuwe ijsbaan in Amsterdam te plaatsen. Zoals u allemaal weet is er een enorm tekort aan schaatsruimte in Amsterdam. De Jaap Edenhaal is de enige eigenlijk plek waar je in Amsterdam kunstijs kan schaatsen. Over het algemeen is het heel druk. De openingstijden zijn niet altijd even goed voor de mensen die willen schaatsen. Het pre-advies van het college was, voorlopig hebben we nog geen geld voor. We weten het nog niet. We moeten nog praten met de randgemeenten. Want gemeente Zaanstad die wil ook een nieuwe ijsbaan. Er wordt nu gesproken over eventueel een locatie in Amsterdam-Noord. Dat is ook de wens van de PvdA. Dat die komt bij de nieuwe halte van de metro van Noord-Zuidlijn in Amsterdam-Noord. Dat wordt vervolgd in de toekomst. Verder waren er een aantal mondelinge vragen aan het begin van de gemeenteraad. Een van de mondelinge vragen die werden gesteld ging over de natuurlijk over UPC, over de kabel. Zoals u weet, UPC heeft aangekondigd dat ze de afgesproken introductie van een decoder per 1 januari 2001, dat ze niet gaat lukken.
En dat dat met een jaar wordt uitgesteld. Natuurlijk, de meerderheid van de gemeenteraad is daarmee is het niet mee eens. Die vindt het een beetje raar dat UPC haar in ieder geval haar afspraken niet nakomt. En vanuit de PvdA, maar ook vanuit andere fracties, is er op aangedrongen bij de wethouder om met de onderhandelingen met UPC in ieder geval geen tariefsverhogingen toe te staan, zolang er nog niet eigenlijk de afspraken die Amsterdam heeft met UPC heeft gemaakt nog niet nagekomen zijn. Nou ja. Ja, dat is dan wel heel schijnheilig van de PvdA, want het was mevrouw Sweet die vorig jaar die herziening van die contracten zogenaamd moest regelen en regelde en doordrukte, want het was de PvdA die daar de beslissende stem in had. En dus mevrouw Sweet. En nu zegt de PvdA, men houdt zich niet aan de afspraken. Nee, de afspraken staan niet goed op papier. In ieder geval niet op de stukken die openbaar zijn die wij gezien hebben. De afspraken die de gemeente heeft gemaakt betreffen allerlei prijzen. En dat is nou juist het leuke. De gemeente kan dus helemaal niet aan UPC vragen om die prijsverlaging niet door te laten gaan, want die prijsverlaging staat keihard op papier. Wat niet op papier staat, is de invoeringsdata van de decoder en de afspraken daarover. Dat is men vergeten. Dat heeft de gemeente niet goed geregeld, maar dat kun je ook verder niet controleren, want die contracten tussen UPC en de gemeente zijn nog steeds geheim. Wat daar allemaal in staat, weten we nog steeds niet. Maar laat nu de gemeente, dat wil zeggen de wethouder, maar eens bewijzen dat het er allemaal wel in stond. Volgens ons is er niets van te merken. De stoere taal van wethouder Dales, toen fractievoorzitter Dales van de VVD over termijnen, en we moeten dat dus goed in de gaten houden, blijken dus nergens op te slaan. Men let niet op. Men controleert niet. En was dat ook niet het commentaar van mevrouw Sint van de vorige gemeentesecretaris, die zei, er hadden al een aantal wethouders op moeten stappen, omdat ze gewoon de zaak hebben laten versloffen. Jammer dus. Deze zaak tussen UPC en de gemeente is nog lang niet over. En ik herinner u er maar aan, ik heb in 1995 geprobeerd via een referendum daar wat aan te doen. En ik heb in 1999 geprobeerd via een referendum daar wat aan te doen. In beide gevallen is het wegens spoedeisendheid afgewezen. Spoedeisendheid die nergens in de stukken terug te vallen vinden valt. Jammer dus. U gaat meer betalen en de gemeente kan weinig doen. Maar om UPC de schuld te geven is een beetje dom. Want het is de gemeente zelf, de ambtenaren van de gemeente, de juristen van de gemeente die hier hebben zitten schuffen. Vandaag was er in de raad onder andere mondelingen vragen van mij over het gemeentevervoersbedrijf, oftewel het metrobedrijf. Wat was er nou namelijk aan de hand? Ik heb vorige week een werkbezoek gemaakt aan het metrobedrijf. Ik heb heel veel gehoord over rapportages en voortgangsrapportages in verband met veiligheid. Maar toen ik echt op de werkvloer een bezoekje deed, toen ontdekte ik dat bij sommige metrostations absoluut geen in-uitgangverwijzingen stonden. Dat heet dan pictogrammen. En die vind ik toch wel heel belangrijk, want als er nood is, wil ik wel weten waar nou de uitgang zit. Dat we daar als gemeente niet zo goed mee zijn, is toen ik in de raad zat, zei, dames en heren, er zijn hier 4 uitgangen. Maar de enige waar een bordje hangt, dat is daarboven. Dat betekent dat wij met z'n allen de publieke tribune op moeten stormen bij brand, omdat ze bij die andere uitgangen geen verwijzing hebben dat daar een uitgang of een nooduitgang is. Nou, zoiets heb ik dus ook ontdekt op onder andere het meestation Weesperzijde. En ik heb uitdrukkelijk de wethouder verzocht daar zo snel mogelijk wat aan te doen. En ook het GVB. Nou, ondertussen heeft het GVB is al druk bezig. Dus als het goed is, hebben ze de stickerwinkel leeggekocht. Dan worden er overal stickers hier naartoe. Uitgang, nood, brand. Nou ja, weet ik veel wat. Maar dat is het minste wat we kunnen doen. Tot je vaste dingen aan kunt brengen. Want het zou te gek zijn als er nood is en niemand weet waar je de nooduitgang kan vinden. Nou, dat vond ik wel heel belangrijk iets. Naar aanleiding van mijn vragen hebben heel veel andere collega's ook raadsvragen gesteld. En de komende weken zal het metrobedrijf zeer de aandacht krijgen van niet alleen Mokomobiel, maar van vele raadsleden. Want een veiligheid, en 30 jaar lang is er volgens mij te weinig gekeken naar de veiligheid in het metrostation. Daar moet snel wat aan gedaan worden. Want stel je voor dat er wat zou gebeuren. Nou, stel dat er een gewonde of doden zouden vallen omdat mensen niet weten waar ze naartoe moeten en daardoor ontstaan er rariteiten. Ja, dan zou een wethouder
En een burgemeester die, hoe noem je dat, de baas van de brandweer is, die zouden vervroegd moeten opstappen. Nou gaat Partijn al weg, heb ik net begrepen, per 1 januari. Maar stel je voor, dus dan moet die nieuwe burgemeester meteen weer opstappen. Nou, om aan te geven dat we dat niet willen, is gewoon heel duidelijk overal die bordjes ophangen. En wij denken dat dat heel goed gelukt is, want de eerste aanzet is gegeven. En stap vooral goed in die metro. En als u ziet dat er nog een bordje niet zit, bel dan gerust Mokomobiel. Dan zorgen wij dat het GVW zo snel mogelijk zo'n bordje doet. Want u neemt vaker de metro dan ik. Ik stap bij het Waterloopplein uit, hè, dat stadhuis. En ik stap vaak bij het Amstelstation op. En bij de Nieuwmarkt. Maar een aantal stations ken ik niet zo goed. Dus kijkt u even mee. En Mokomobiel, dat is 020-552-2199 op het stadhuis. En dan zegt u wat u denkt dat nog kan verbeteren. En daarvoor ben ik raadslid om uw suggesties mee te nemen. Dat was het. Mijn aandacht getrokken heeft, en dat is de vraag, is met name de uitleg van wethouder Ter Horst over de calamiteiten die zich hebben voorgedaan in de metrostel, waar een rookontwikkeling ontstaan is. De passagiers op een goede manier begeleid zijn naar de uitgang, maar waar nog steeds vragen bestaan over hoe het nou geregeld is met de noodplannen bij het GVB. Het antwoord van de wethouder was in zoverre bevredigend dat we dus nu weten dat er gewerkt wordt aan die noodplannen. Wat mij beangstigt is natuurlijk dat die noodplannen nog niet overal bekend zijn bij het personeel van het GVB. En dat, je zou toch verwachten dat de eerste sector moet zijn, de eerste mensen moeten zijn die weten hoe die noodplannen werken. Wie brengt de passagiers naar de uitgang? Wie zorgt dat er geen paniek uitbreekt? Wie zet stroom uit? De brandweer met alles wat materieel wat in de metrostations moet komen. Hoe komt het op de plek en hoe zorg je ervoor dat mensen op een rustige wijze uit de metrostel en metrostation vervoerd wordt? Die vragen zijn wat mij betreft, wat de fractie van GroenLinks betreft, niet bevredigend beantwoord. En we hebben afgesproken dat wij binnenkort in de commissie van Guusje ter Horst, waar dit onderwerp aan de orde komt, diepgaand vragen zullen stellen over het feit dat personeelsleden en OV-zorgverleners op de hoogte moeten zijn van wat ze moeten doen als er iets gebeurt in een metrostel. Het kan natuurlijk niet zo zijn dat ook de samenwerking met brandweer en het NS-personeel nog niet echt goed gerealiseerd is. Ook daar zullen we vragen over stellen. En we maken ons ernstig zorgen over de veiligheid van medewerkers en ook van passagiers van metrostellen. Dus wij hopen dat binnenkort wat meer duidelijkheid hieromtrent naar buiten komt.